Dat geluid is dus mijn hond. Die zit te knagen op zijn krakende octopus. Dus het kan zijn dat je dat af en toe in de achtergrond hoort. Maar ja, ik ga niet zo'n speeltje afpakken. En hij wilde graag bij me zijn, dus misschien voegde het iets toe. Ik ga dus vandaag luisteren en af en toe een beetje zacht praten. Hier en daar. Ik ga jou helpen te relaxen. Als eerste ga ik even een beetje over je gezicht in huis. Laat alles van je afgeleiden. Laat alles van je afgeleiden. Vergeet alles. Alle negatieve dingen. Een gloednieuw haarborstel. Hij is lekker paars. Lekker groot. Oké. Rustig haarborstel. Een beetje aan deze kant. En soms is het ook heel erg lekker als je zo die borstel over je hoofd voelt gaan. Zo lekker relaxed. Lekker relaxed. Dan hoor je hem zo. Rustgevend. Even gewoon bijkomen. Je hoeft het even niet, oké? Het enige wat je hoeft is te relaxen. Jij komt op de eerste plaats. De eerste plaats van alles.
beetje als een oceaan. Heel rustgevend. Warmer. Het is net een zee. Het is net alsof de zee jou vertelt om te relaxen. Heel rustig. Alsof de zee in je oor zit. Zit er nou weer op mijn nagel trouwens? Serieus. Als je bezig bent geweest met verf, dan zit er altijd wat op je hand ofzo. En dat zie ik dan weer niet op tijd. Maar pas tijdens een video. Zelf. Dat je niet al die problemen van de hele wereld op je gaat nemen. De problemen van de wereld zijn niet de problemen die je hoeft op te lossen. Als je het maar goed doet voor je eigen gevoel, dat is het belangrijkste. Andere kant even een beetje. Hij is heel zacht, voel maar. Voel maar. Zo zacht. Heel zacht. En met deze ga je lekker slapen zometeen. En dan zal je beschermen in de nacht. Dat je gewoon lekker al je energie kwijt kunt. Of tenminste, ja, je energie weer kan opbouwen voor de volgende dag. Zo over je waken. Beschermen tegen nachtmerries. Nare dromen. Koortsdromen. En zou je helpen om
nacht rustig door te komen. Sluit je ogen. Dus mag jij dus bij je houden voor elke nacht dat je hem nodig hebt. Oké. En lekker warm dekentje. Lekker een warme deken. En als je niet meer zo blij bent, dan draai hem gewoon om. Maar dat gaan we niet doen, natuurlijk. Oké. Okay. Hier, voor jou. Oké. Okay. Dan is het nu tijd voor een klein versje. En daar op een steen, daar zat een mier. En die mier, die kon de rivier niet oversteken. Wat moet ik nu doen? Wat moet ik nu doen? Wat moet ik nu doen? En de mier. En daar was een klein slakje met een blaadje op zijn rug. Klim hier maar op, zei de slak. Klim hier maar op. Dan gaan we samen naar de overkant. En de mier klom op het blaadje, samen met de slak. En over de rivier gingen ze, samen door de golven heen en weer. Dus deze golf van de oceaan. Door. Zie je maar dat je altijd naar de overkant kunt komen. Als je maar weet hoe. Soms kan iemand je helpen. Oké, kijk die hond. En soms kan iemand.